Hey, dit is hier Monroy Kornelsen. Ik zie van Gouwees. Ik wil kort met mijn geschikt vertalen. Je ziet een christelijke familie opgewassen, hoe ik zo dag zo in de wereld zo fan op een dag door een dag, hoe ik zag, mij fehlt de Lösung, mij fehlt de werkelijke leven. En de 24 februari 2005, dat is de avond waar ik me bekeerd, hoe ik Jezus aannam als mijn persoonlijke heiland. En als ik am vroeger zei, moet wel de zonde vergeven en ik wil gaan zijn kind zijn. Toen jij van mijn wondervolle beeld van een ballon wat er ganz vol water is en zwaar afhangt. En als hij mij vrede geeft, dan komt een lange massa en spekt den ballon twee. Dat is van mijn hart, dat weer op. En Jezus kan de ganze hart alweer neerkijken. En dat de zonde alles weer weggewaschen. En dat weer niet meer zo zwaar. En dat is ook wat passiert dort om Kriets. Als Jezus dort aan de zijde aangespekt wordt door het water en dat blauw eraan, dat is waar mijn zonde weer vergeeft. Maar dat schijne leven doet dat zo nodig dat we moeten zo lang. En dan kom ik in een twijfel neer waar ik wonder als Gott mij nog einmal wordt accepteren, als Gott mij nog einmal wordt vergeving en waar hoe je fehlt. En wo mir ein paar Jahre terug, eineinhalb Jahre terug, dan passiert something wo ik ganz diep in depression bedreigt neerkom, wo ik geen hoopning meer had. Door weer verwerken lang, wo ik geen hoopning had, geen licht. Ik wist niet waar weer would zijn, wo ik daarna die bloß Gott gepraat had, dat hij mij bloß van dit hier wegnemen. Ik zag niet een purpose, ik zag niet een oorzaak hier nog langer te zijn, aber Gott beschützt mich durch something. Die Gedanken van suicide, die komen er voorbij, aber die horen niet naast in mijn kop, in mijn gedanken, wegen falls ik zo Gott, die protect mich door, dat de einzige ding nog. Dus anders, falls ik zo, Gott hat gleich me niet meer. Hij wil niet de beste voor mij. Ik had niet eine Gemeinschaft mit allem, was ich will. Und ich sage ihm ganz ernstlich, in der Depression-Zeit, wo ich dem Counselor vordoen in der Stadt, und wirklich sicher seine Worte kann unterstellen. Ich wusste, dass wir nicht ein Leben so als der Gott will haben, oder als ein Christ wird gerne haben, wenn wir falls ich nicht in sein Leben. Und als ich mit Gott beginne, durch ein real deep sicher, dan bewijst hij mij wondervol. Met een dag het licht, dag hij mij door een stukje met af. Zo'n dag wet als ik nog naar zijn had. En door bijna komen drie dingen bijzonders op wat ik gebruikt om zeilig worden, om geraad zijn. Dat we dat ik geloven dat Jezus Christus Gottes Zoon is. En dat hij gestorven heeft voor mijn zonde. En dat hij weer opgestaan. En dat is waar ik moed kreeg en vrijheid kreeg, weer am Leben te schaffen en door te zijn voor mensen, wat in zo'n bedreigde tijd zijn, dat einer moet een licht zijn voor de omgeving. En zo geef niet op wanneer in de zware tijd was. Du weißt nicht, wat er hängt, dort is, hängt den Kampf is, hängt den Sieg is van die opgifts. Ik werd diep bedreigd. En een diepe depression ben, aber Gott noopt me eruit.